Jeukerige jeukneus, jeuk. Nou, nog één keer. Yes. Ja, versta je dat? Staat dat daar dan op? Ja, dan staat het erop. Oh. Heb je ook zo'n jeuk? Jeukt jouw jeukerige jeukneus ook zo als mijn jeukerige jeukneus jeukt? Sneller. Jeukt jouw jeukerige jeukneus ook zo als mijn jeukerige jeukneus jeukt? Nou, wauw. Zo. Nog sneller. Knap hoor. Achter grootmoeders hutje groeien klootjes op een klutje. Krootjes op een klutje. Krootjes op een glutje. Ja, krootjes op een klutje. Als je dat heel snel zegt, wordt het een heel vies verhaal. Krootjes op een glutje. Groene krootjes op je kut. Krootjes op een glutje. Krootjes op een glutje. Achter grootmoeders hutje groeien krootjes op een klutje. Achter grootmoeders hutje Achter groeien. grootmoeders hutje Groeien groeien krootjes krootjes. op een klutje. Glutje, wat is een klutje? Op een klut, op een kluw, op een klutje, op bij elkaar, op een Oh, klutje. ja, maar dan moet je natuurlijk zonder L zeggen. Dat is wel de intentie, hè? Ja, scherp hoor. Poeh. Mensen zeiden de mensen toen de mensen zagen. Huh? Huh? Pardon? Vliegen achterna vliegen? Ring Dan je heb je, weer? jullie lijken zo op elkaar. Dat is normaal hoor. Echt, zij komt ook altijd met van die one-liners. Heb je er nog één? Nee? De koek is op? De koek is op?